Goedenavond, het is Robbe Veronder voor het Nederlands elftal. En dus stijgt de oranje koorts in Limburg en bij de Limburgse fans in Dortmund. Maar daar speelt Nederland vanavond tegen Engeland op het EK voetbal. Het is voor het eerst sinds 20 jaar dat Nederland in een halve finale staat op dat toernooi. We peilen de oranje koorts in Limburg en in Dortmund. Daar is collega Maurice Jessen. Eerst gaan we naar verslaggever Frank Monen in Horst. Ja, Frank, de spanning stijgt ongetwijfeld. Wat ben je vandaag allemaal tegengekomen in de provincie? Ja, het is natuurlijk ook een gewone werkdag voor de meeste mensen, of een schooldag. Dus in die zin zal nu die koorts bij de mensen wel gaan stijgen. Maar je zag toch dat heel veel mensen nog last minute naar Dortmund reden. Of met bussen of met auto's. Ik geloof dat er meer dan 50 bussen vanuit Limburg zijn vertrokken. Ook een heleboel auto's, mensen met de trein vanuit Venlo bijvoorbeeld, die naar Dortmund gingen. Dus ja, die willen het toch allemaal meemaken. Of ze maken het mee hier in Limburg, bijvoorbeeld hier in Horst, waar het plein nu nog leeg is. Maar dat zal straks ongetwijfeld anders zijn. Dan zal het hier druk worden. En ook in Zwolgen zijn de mensen al bezig met oranje. Daar speelde VVV vanmiddag een oefenwedstrijd. Maar ja, die oefenwedstrijd die kwam eigenlijk een beetje op het tweede plan. Want ook daar ging het natuurlijk over Nederland. Vanavond ga ik natuurlijk Nederland aanmoedigen. Het kan een latertje werden. Hopelijk niet. 90 minuten, 3-0. Een mooie combi. De wedstrijd vervroegd, dus we kunnen het allebei kijken vandaag. Eigenlijk een soort voorwedstrijd is dit. Ja, het is een warming-upje. Waar gaat u kijken vanavond? Lekker thuis op de bank. Kun je het beste kijken ook, hè? Ja. Even overwogen om naar Dortmund te rijden. Nee, de controles aan de grens is een beetje te veel. En, nee, het is erg druk daar. Lekker thuis kun je je eigen emoties mooi kwijt binnen de kamers. Dus... Mogen de kids kijken? Ja, tuurlijk. Wat wordt het dan? 2-1 man, nee, 2-1 sowieso. 3-2 voor Nederland, ja toch? 2-1, ze gaan winnen, altijd, tuurlijk. Ja, altijd Nederland. Waar gaat je kijken dan vanavond? En de soos in Tinder. In de soos en Tienrij. Ja, Tinderen is dat. En wie moet ik me dat voorstellen? Kan het een beetje de beeld bij vormen? Nou ja, ik weet hoe een jeugdsoos is. Een beetje een donker hol met allemaal schermen en heel veel mensen er binnen. Gezellig man. Gezellig, erg gezellig. Dat was in Zwolgen eerder vanmiddag, waar dus mensen langzaam toeleven naar de wedstrijd van vanavond. Zoals natuurlijk op andere plekken in Limburg ook gebeurt. Frank Monen, dank voor nu. Kom zo nog even bij je terug. We gaan eerst naar Maurice Jessen, die is in Dortmund. Maurice, ja, die stad die kleurt heerlijk oranje, maar ben je ook al rood, geel en groen tegengekomen daar? Ja, zeker. Hartstikke veel. Hè. De schattingen zijn zo om en rond de 80.000 Oranje-fans. En echt duizenden Limburgers zitten ertussen. Ja, sommige stukken van Pleinen, daar kon je gewoon dialect met de supporters praten. De sfeer, hartstikke goed, gezellig. Iedereen gelooft er natuurlijk in. Iedereen gaat ervoor. Ja, en voor die Limburgers is het natuurlijk ook wel makkelijk. Hè. Want ja, het is de wedstrijd heel kort bij huis. Normaal gesproken is dat 2 uurtjes rijden. De mensen die vanochtend vroeg waren, ja, die waren er eigenlijk snel. Vanmiddag waren hier en daar wat files. Bij de grens, oké, waren controles, maar op zich ging dat ook allemaal goed. En Frank zei het net al, heel veel bussen. In totaal 54 bussen met Limburgse supporters vertrokken vanochtend vanuit onze provincie. En wij waren bij de bus die vanuit Heerlen vertrok. Nee, dat weet je heel veel. Dus ja goed, we moeten er tegenaan en dan kijken of we op het einde goed aflopen. Beetje die kriebels. Dat begint zo langzaam aan te komen, ja. Dat is echt wel een 88 jaar verwachten bij. Dus, en dat wordt hetzelfde. En dit is ook wat ze gaat. Halve finale, dat is toch wel een speciaal iets. Ja, er tegenaan. En dan komt de hamvraag, heb je toen een keertje? Nee. Ik heb helaas geen keertje, dus ik ga echt met voor de gezelligheid. Dus, en dat wij dat sowieso. Dus nee, helaas geen keertje, maar dat wil ze gewoon niet missen. Het is zo kort bij huis. Ja, dat is bijna niet aan te komen met zoveel Nederlanders. Dus het is gewoon 200 kilometer, dus en die kans krijg je waarschijnlijk niet snel meer. Ja, het is een eindtoernooi en het is een knock-out fase, dus ja, dit is ja, inderdaad. Ja, Maurice, veel belangstelling, blijft speciaal, zegt die laatste spreker. Hoe is het eigenlijk gesteld met het vertrouwen in Oranje vanavond? Ja, vanochtend waren natuurlijk nog een beetje de bibbers. Maar je merkt het hier, als ze allemaal samen zijn en aan het feest vieren zijn, dan gaat dat vertrouwen echt met sprongen omhoog. Ze refereren aan wedstrijden natuurlijk van 88, de oudere generatie. De jongeren, die hebben dat alleen maar gehoord. Die willen dat natuurlijk ook allemaal graag meemaken. Ja, het is één groot oranje feest. Ja, nou, het vertrouwen echt zit er heel goed in. Luister maar. Ja, ik denk dat dit een beetje vult zoals in 88. Mensen die met een busje zoals wij naar Hamburg zijn gereden of naar München. Dat gevoel kreeg ik een beetje. Heerlijk man.
Helaas mogen ik zelf niets drinken, omdat ik het busje moet rijden. Maar ja, aanspraak is aanspraak, zeg ik dan maar. Hè? Ja? Wat me opvult, ik zie alleen maar oranje. Ja, ik zei net al, wie de metro uitstapte, dat moet wel een hele stoere Engelsman zijn. Of een hele dronken Engelsman, die nu problemen durft te maken. Het leek wel of we helemaal in Dortmund zitten, maar dat we in Helder zitten. Ja, dat is helemaal gezellig. En net op het Pakrasiusplein. Juist weer op het Café Pelder, Café Brakke en Manny Doet wat verzint. We maken even een feestje hier. Heel veel vlaggen, maar doedag, scheerdag, weer nummer wel die Limburgse vlaggen op. Het valt de mensen een beetje op en wanneer we allemaal kwijt zijn, dan weten ze ons de mensen te vinden. Want allemaal het rood en blauw, dat jekeringen. Dus ja, maakt geen onderscheid tussen. Een fantastisch samenhorigheidsgevoel. Dit is geweldig. En vanavond naar binnen in het stadion, op z'n keertjes? Ja, ik heb geen keertje. Ja, misschien dat we er nog op de kop kunnen tikken, maar dat zal lastig worden. Maar we zijn met 8 man en ik denk dat het leukste is om met 8 man bijeen te blijven of er nog binnenvoet is. We zien wel hoe het gezellig is en misschien... de bal. Misschien in de kroeg, misschien dat hier straks meer leegstruimt, dat er een plek is. Misschien in het Westfalenpark. Ja, vanavond denk ik, ja, net op zo'n fanplein, dat is allemaal zo gemaakt. We kijken lekker gewoon ergens in een kroeg, ergens aan de tegenheupen liggen en dan maken we daar als feestje verder. Ja, het is nu nog wat rustiger hier bij het stadion. De Oranje Mars is op weg hier naartoe. Maar al die duizenden Oranje sporters die krijgen nu een fikse regenbui over zich heen. Laten we maar zo zeggen, dan schittert het Oranje nog wat mooier in de regen. En de zegen van boven, hè, Maurice. Dankjewel vanuit Dortmund. Ja. Gaan we terug naar Frank Monen in het zonnige Horst. Het altijd zonnige Horst. Frank, we zagen de chaos, de drukte in Dortmund bij jou. Geen kat op straat nog zo te zien. Nee, wat een verschil hè, met Dortmund inderdaad. Maar ja, dat komt omdat hier op dit plein natuurlijk pas om 8 uur alles losgaat. Dan worden de mensen hier toegelaten. Grote schermen op sommige plekken in de provincie. Bijvoorbeeld in Venlo en in Brunsum. Verder valt het allemaal een beetje tegen. Maar goed, oké, hier kunnen de mensen kijken. En daar, kijk, daar staat de organisator. Nou ja, die staat er helemaal klaar voor. Volgens mij, Chris, is alles geregeld. Alles is geregeld. We zijn er helemaal klaar voor. Het bier staat koud. Het scherm gaan we daar omhoog tillen. De vrijwilligers zijn geregeld en de entree die gaat vanaf 8 uur open. De DJ komt er dan straks bij om 8 uur. En hopelijk een mooie afterparty. Dus daar gaan we vanuit. Wie heeft het nu geregeld? Met de hulp van de gemeente of jullie zelf? Of hoe gaat het dan? Initiatief bij 3 ondernemers. Een licht en geluid en 2 horecazaken. En uiteindelijk doe je het wel allemaal samen met de gemeente in overleg. Vergunningen komen erbij. Maar ook uiteindelijk met de omwonenden. Je hebt hier wel meerdere zaken die natuurlijk ook een belang van dit plein hebben. En daarnaast werken we ook samen met vrijwilligers vanuit de stichting Sonja staat op tegen MS. Mag altijd voor gedoneerd worden. Deze mensen helpen mee en die krijgen een deel van per consumptie gaat naar die stichting toe. Jij hoopt natuurlijk op verlenging, penalties, dat het zo lang mogelijk duurt. Dat Nederland uiteindelijk dan natuurlijk wint. En dan is, ja, ook met dit weer, de omzet het beste, toch? Uiteindelijk wel. Maar ja, goed, we mogen tot 1 uur hebben we van onze burgervader doorgekregen. Dus of we nou penalties verlengen of gelijk na 90 minuten klaar is. Tot 1 uur hebben we gewoon feest. En laten we hopen dat het feest zondag verlengd mag worden. Dan weer. Nou, dat was Chris van de organisatie. Hier is het dus nu nog rustig, maar dat zal straks veranderen vanaf 8 uur. En dan zal het op heel veel plekken in Limburg oranje worden. Zonder penalties hopelijk. Frank uit Horst, dankjewel.